Duizenden mensen op Schouwburgplein. Tientallen vierders wagen de roets. Het is vandaag 2 maart. Dit is het Pelemaasjournaal. Het was zaterdagmiddag een drukte van belang in Hartje van Rij, waar de vastelovende in gang werd gezet met de roets op het Schouwburg- en Henseniusplein en het inchecken op de Grote Markt. Duizenden vastelovensvierders genoten van de optredens van verschillende artiesten van naam en faam, onder wie La Bamba en Beppie Kraft. Voorafgaand droeg burgemeester Hans Gielissen de macht over aan prins Bart I. Maar voordat die macht overgedragen werd, liet prins Bart aan het college van B&W zien wat er allemaal mogelijk is met het enkele jaren geleden afgebrande pand van Anytime aan de Kruisstraat. En dat begon met de burgemeesterswoning. Ja, kijk, een prachtige woning in de Vredepier is mooi, maar wij vinden, als een opperpierhaas moet in Venray wonen. Hans, we hopen van ganse harte dat je gewoon gruwelijk thuis kunt vullen in Venray. Welkom! Een andere mogelijkheid was een verzorgingshuis voor wethouder Twan Jansen, of een wintersportcentrum met skihut voor Lucien Peters, een jachthut voor Jan Lone of een saloon voor Ike Busser. Maar uiteindelijk kwam de ware bedoeling van de heerser over de Pielhazen naar boven. En ziet u de komende dagen onze burgemeester Opperpielhaas met een grote kraag lopen, dan is dit de oorzaak. Luister Hans, ken je het spreekwoord wie wat bewaart, den het wat? Op de Bieber verschijnt nou een stukje uit de Bombakkeskrant van 2013. En dit heeft onze Hans geschreven. Hij schreef erin een gans stuk over de kragen, je kent ze wel. Volgens Hans geeft het een fantastische uitdossing aan de vastelovend en Hans vindt het fantastisch dat ze daar in Venray nog gebruik van maken. Ook verwijst het naar de adel volgens hem. Gewone mensen droegen een kraag en bespotten drieven met adellijke lui. Het komt erop neer dat Hans ook keer zo'n kraag zou willen hebben. Nou Hans, aangezien jij een opperpierhaas bent en dus kort tegen het adellijke aanzet en het feit dat je nou geen burgemeester meer ziet, dus gewoon de mens, hebben we ervoor gezorgd dat wij met de vorstenraad een kraag hebben laten maken. Maar toen de opperpierhaas zelf de microfoon kreeg, nam hij meteen revanche en diende de vorst van de karklingels voor een repliek. Als iemand nou weet hoe een stuk in de kraag eruit ziet, dan moet er naar winkie. Maar gelukkig bleef het niet alleen bij oud zeer. Er was ook iets nieuws, de introductie van een adjudant van de opperpierhaas. Vrij en kerst, vertel dit nou aan uw kinderen en achterkleinkinderen. In 2014 is er in Rooi een geweldige traditie ontstaan. De opperpierhaas heeft zijn eigen adjudant. En ik wil de dames dan maar voorstellen met pijn in de kaken, laat vallen dat laken. En er werd een nieuwe orde ingesteld. Het grootmeesterschap in de huisorde van de opperpierhaas. Dat gaan we ieder jaar dat metmaken, lief mensen. Maar jullie bent er wel getuige van, de eerste keer. Maar het is eigenlijk een serieuze aangelegenheid. Ik vind het eigenlijk vanzelfsprekend dat we ook eens een keer als opperpierhaas, u hoort het, we als opperpierhaas, we spreken in het meervoud, dat we als opperpierhaas ook eens mensen gewoon een pluim geven. En daar hebben we dit jaar voor de eerste keer ook iemand voor met een smoes naar dit theater gelokt. En dat is Jan Dijne uit Wansen. Waar zit hij? Waar is hij? Jij bent een man van statuur. Ik heb al duk zien opereren in Wansen. In het prachtige Wansen. In moeilijke momenten en in glorieuze momenten. Maar je was altijd een mens met een stabiel en evenwichtige uitstraling. En daar gaat het om in deze huisorde. Den humor en diepgang. Den balans en evenwicht. Allemaal met elkaar weten te combineren. Ik ben jarenlang actief geweest voor de Vastenavondclub in Wansen, bij de Windburen.
En je bent voorzitter van de dorpsraad. Je bent nog veel meer, maar ik wil daar niet al te lang over praten, want mijn tijd is al voorbij en die adjudant die staat er te douwen en te trekken en te doen. Dus we zullen wel weer moeten opschieten. Bij het... Ja, daar moet ik het nou mee doen. Hè. Wacht maar merken die de kerk denken. Bij het grootmeesterschap, beste Jan, hoort een sjerp. Grootmeesters hebben niet zomaar een medaille, die krijgen een sjerp. En ik steek er een beetje de draak met, maar ik bedoel het heel serieus. Hier zetten de mensen even in, den in enige stilte, onopvallend, geweldig, belangrijk werk doet, met een lach en als het ook wat, met een serieuze uitstraling. En de mens waar we veel aan te danken hebben, ik vind het een voorbeeld en het werd hoog tijd dat we zo iemand gewoon eens echt in het zonnetje zetten. En zo werd Jan Dene uit Wansum de eerste grootmeester in de orde van de opperpierlaas. En uiteraard was ook het laatste woord bij de sleuteloverdracht weer voor die opperpeelhaas. Het is een prachtig feest, met diepgang, met waarden en normen, jazeker, dat hoort er ook allemaal bij. Maar het hartverwarmende onderdeel van de vastenavond is, we zien allemaal gelijk. En mij komt er iemand tegen met een stuk in de kraag. Ach, misschien is dat wel de opperpierlaas. Toen was het tijd voor de roets. Het Schouwburgplein was al gevuld met duizenden vastelavondsvierders. Het gaat geweldig zoals je hier achter mij kunt zien. Het is een enorme opkomst. Het is drukker als vorig jaar op dit moment. Dus dat is geweldig om mee te maken. Het weer zit mee. De sfeer is geweldig. Dus wat willen we nog meer? Heb je nou ook de indruk dat er al veel mensen naar Venlo zijn geweest en nu weer terug zijn? Nee, we hebben vanochtend gezien dat er bijna niemand naar Venlo ging. Venlo hebben we gehoord, net is overvol. Dat komt door het weer. Maar die mensen blijven gewoon hier op de roets en op het inchecken op de Grote Markt. En daar op die Grote Markt was het vooral gezellig. Denk op de fietsen, zelf weer verdien. Want het is verdiend te hoogstapen. De zoekers, kaffies bij de vleet. Hoe weer een pils met krabben hapen. Ganse buurt is nog echt een koe. Vlakke haren komen alle deuren. De zoetse wagenuur is slechts in geloof. Wat ik van als een pot die kleuren. En mensen dan hoe krijgen we is er af te lopen. Hoe krijgen we is er een paar. Hoe wel de voeten nog. Hoe krijgen we is er nog een Terwijl er op de Grote Markt bij het inchecken rond 3 uur nog wel ruimte was, was dat op het Schouwburgplein al lang niet meer het geval. Het lijkt of het evenement ieder jaar groter wordt. Nou, groter zit er vooral in de achtergrond, in de beveiliging en dus veiligheid voor alle deelnemers. Dat is een stuk groter geworden, omdat het een A-status is geworden. En dit vinden we leuk, dat het zo groot groeit en dat ook de Grote Markt gaat groeien. Dat is leuk. En als hij goed getrokken is, dan gaat Nederland zelf in. Het geheim wat net gezegd is wat ik heb gehuurd. Prins Bart het met zichzelf in de zoeke uur. De guppies die blozen op goed gevoel, goed op temperatuur. Dan kunnen we hier tegen tot ieder later uur. Kans mooi zoeken ballen. Zoek, zoek, ballen, zoek, zoek van tante Lien. Hoe het hier boven op het goeie dat in onderin. Zoek, zoek, ballen, zoek, de liefste tante Lien. En als ik
Oh ja, en dan was er nog de Roetsch. Zeg het rond, we hebben Den Haas gezien. Vanuit de piel komt die Van Rooyen. Het vlak water is hier al voorbij. Er werd gelachen, kom erbij. De rood van 11, wit en rood. We zijn niet naar Sochi gegaan, maar we hebben wel roetje. Hoe koud was het? Ja, veel met. Volgens mij was het zakkoud. Dat kunnen zien. Cafés die gaan op en neer. Alle hazen zien aan de zwier. De kastelein doet ze nog een keer voor. Ja, dem lief goed in zijn rol. De nacht is jong, nog op de been. Ga niet naar huis, zal altijd uit de tuin. De kapel geeft nog een keer gas. Doen en of dit de laatste was. Pielhazen. Maar tot eind die te kieps nog op. Weet in toch al. Pielhazen, zo mooi. Vast te loven, die in rooi. Trek op eksken aan en heb het glas. Pielhazen, zo mooi. Vast te loven, die in rooi. Op die grote nacht of in de tent is net of hier in Keul. Hey mooi, hey hey mooi, hey mooi, hey hey mooi, hey mooi, hey hey mooi, hey mooi. En dan nog even dit. Tijdens het inchecken kreeg pleinorganisator Liesbeth Aartsen de verenigingsonderscheiding van de Pielhaas. Dit is hij, de verenigingsonderscheiding van Vastrouwvereniging de Pielhaas in Goud. Bedankt voor het kijken en een hele fijne carnaval.